Mustafa Amhout uit Pallingen is vanmiddag geïnstalleerd als nieuw Tweede Kamerlid van het CDA. Amhout volgt Peter Oskam op als Tweede Kamerlid. Rond 3 uur vond de installatie plaats. De door u af te leggen eiden luiden als volgt. Ik zweer dat ik om tot lid van de Staten-Generaal te worden benoemd, rechtstreeks, nog middelijk, onder welke naam of welk voorwendsel ook, enige gift of gunst heb gegeven of beloofd. Ik zweer dat ik om iets in dit ambt te doen of te laten, rechtstreeks, nog middelijk, enig geschenk of enige belofte heb aangenomen of zal aannemen. Ik zweer trouw aan de koning, aan het statuut voor het koninkrijk en aan de grondwet. Ik zweer dat de plichten die mijn ambt mij oplegt, getrouw zal vervullen. Ik wens u van harte geluk met het lidmaatschap van de Kamer. Van harte. Het is altijd de eer aan de voorzitter om als eerste te feliciteren. En ik verzoek u om in ons midden plaats te nemen. Uw aanwezigheid zal op de presentielijst worden opgenomen. En ik schors de vergadering om u de gelegenheid te geven de heer Amhout te feliciteren. Ik schors de vergadering. De in Koningslust geboren Amhout was al eerder kandidaat voor het CDA bij de Tweede Kamerverkiezingen in 2012. 3 jaar geleden was je er heel dichtbij. Toen lukte het net niet. Ja. En nu? Heb je het gevierd? Ik heb het nog kleinschalig gevierd, want het was een hele intensieve week. Het leek wel een achtbaan. Het begint maandags om 11 uur 's avonds het verzoek. Ze vragen dan dinsdagmorgen en ga je het doen. Terwijl ik heb ook een baan bij ASML in Veldhoven. Daar werk ik 19 jaar, heb ik het ook heel goed naar mijn zin. Dus het is ook een impact, ook voor het gezin. Want naar Den Haag toe gaan, dat betekent dus dat je dinsdag, woensdag, donderdag in Den Haag zit. Dus minimaal 2 overnachtingen in Den Haag elke week. Dan moet je met je gezin bespreken en ik wou het ook met mijn werkgever bespreken. Ja. En dan gaat er elke dag komt er een stukje bij. De pers komt er al veel sneller bij, maar ik heb toch even pas op de plaats gemaakt om alles goed op een rijtje te zetten. En ik heb ook met mijn werkgever goede afspraken kunnen maken. En dan heb ik donderdagmiddag rond 6 uur heb ik die knoop definitief doorgehakt. Die goede afspraken die houden in dat als je straks stopt of eventueel weer uit de Kamer gaat, weer terug kan gaan? Dat is alleen voor een bepaalde periode. Dus een bedrijf, vaak het bedrijfsleven doet dat niet. Je ziet dat vaker vanuit onderwijs of vanuit de overheid dat ze dat wel die regeling hebben. Want 4 jaar geleden had ASML ook gezegd, ze hebben er met een verlop in gesteund in de campagne voeren, zeg maar. Mm-hmm. Maar niet een soort baanzekerheid. Dit keer heb ik wel afspraken gemaakt, in elk geval tot de volgende verkiezingen. Heeft het een voordeel dat je Marokkaan bent, of maakt het niks uit? Ik vind het zelf, kijk, ik vind altijd, ook bij ASML werken wij met 85 nationaliteiten. Diversiteit is zeer belangrijk. Mm-hmm. Zonder diversiteit, dat zie je ook in Amerika heel veel. De ontwikkelde gebieden, daar is enorm diversiteit. Ik denk dat we ook in Nederland daar oog voor moeten hebben. Ik denk dat ik ook vanuit mijn origine, maar wel vanuit mezelf, daar wel een andere bijdrage aan kan leveren in bepaalde discussies. Ja. Morgen is een reportage over de installatie en een eerste reactie van het kersverse Kamerlid te zien in PNM Nieuws.